Welkom in het vernieuwde Kasteel Wiegen. Na 2 jaar is de renovatie van Kasteel Wiegen eindelijk klaar. Vanaf 2020 zijn we bezig geweest om de kelders uit te diepen. De fundamenten zijn verstevigd, verzakkingen zijn aangepakt en er is een glazen dak op de binnenplaats gekomen. Het oorspronkelijke kasteel werd eind 14e eeuw gebouwd. Tot aan de 17e eeuw was het voornamelijk een verdedigingswerk met een heel ander uiterlijk dan het huidige gebouw. De laatste restauratie was nu alweer 30 jaar geleden. De laatste renovatie is in de jaren 90 geweest. Dat is een renovatie die we niet nu nog zo zouden doen. Dus er zijn heel veel veranderingen aangebracht die niet authentiek zijn. Dus er zijn ook weer heel veel dingen in de oude luister hersteld. En dat is vooral nu gebeurd. Vanaf 1 februari is het kasteel weer geopend voor publiek. De directeur heeft al een favoriet plekje waar bezoekers absoluut even moeten gaan kijken. We staan hier in het oudste gedeelte van het kasteel, namelijk de kelders. Voor mij de meest bijzondere plek, omdat we hier het kasteel voelen en beleven. En het verhaal van de adellijke bewoners van het kasteel komt tot leven in de kelders.